Goedemiddag, dames en heren. Ieder weekend nemen we de opvallendste gebeurtenissen van de afgelopen week met u door. Vandaag doen we dat vanuit Gouda. Dat de afgelopen week veelvuldig in het nieuws is geweest, omdat mensen hun huizen moesten verlaten vanwege de Turfmarktkerk die op instorten staat. Wat hebben we vandaag allemaal in deze uitzending? Een heel bijzonder transport over de A12. Een Dakota komt aan in Den Haag. Het is zeldzaam dat je er nog één kan vinden die compleet is. En dat is bij deze dus wel gelukkig het geval. Politie en jongeren in de Haagse wijk Zegbroek staan tegenover elkaar op het voetbalveld. Voetballend zijn ze niet zo heel goed, maar zorg wel voor sfeer. En Leidse studenten springen 24 uur op en neer voor het goede doel. Come on, boys! Welkom bij het TV West Weekoverzicht. Het was de trots van de 89-jarige Jan Rapors, zijn modelbouwboot Albatros. Maar ja, vorige week zonk zijn pronkstuk toen hij hem liet varen in recreatieplas Madestein in Den Haag. Maar toen kwam er hulp uit onverwachte hoek. Een beteuterde Jan Rapors langs de waterkant in park Madestein. Hier ging zijn vaartuig vorige week zondag ten onder. En het is niet zomaar een bootje voor Raaphorst. Een van mijn lievelingsboten die ik al meer dan 40 jaar geleden gebouwd heb. En daar heb je toch een aparte band mee. Wat is dat voor een boot? Het is een kopie, dus een model dus van het douane-recherchevaartuig Albatros. Dat was toen de tijd gestationeerd in Vlissingen. Vorige week gaat het dus fout. Na een onbesuisde stuurbeweging van Raaphorst maakt Albatros water. Hij ging op zijn kant. En ja, langzamerhand, weg. En dan komen de mannen van onderwatersportvereniging Ascon uit Monster in actie. Het is een beetje afwachten of we hem waar we hem gaan vinden. Waar vinden gaan we hem sowieso. En net zolang door hem gevonden hebben. Hey jongens, goede duik. Ja. Meneer Rapors. Ja. Na een paar minuten is hij al boven water. Ja, dat is ongelooflijk snel. Maar er zit nog heel veel water in hoor. Dat voel ik wel aan het gewicht. Hoe is dat nou voor u? Nou, wat een geweldig moment. Dat is prachtig. Ik had niet verwacht zo snel hoor. Hij ziet er nog redelijk intact uit hè? Ja hoor. Ja, er zit ook vuil in, maar dat is allemaal wat te repareren. En een masje omgebogen. Nou, dat is wel goed. Nee, dat is allemaal prima. Zeg. Bedankt. Graag gedaan. Doe het graag. Graag gedaan. Hartstikke bedankt hoor. Jullie hebben kort en goed werk geleverd. Archeologen hebben in de Haarlemmerstraat in Leiden de resten ontdekt van een stadsbrouwerij uit de 16e eeuw. En dat is een belangrijke vondst, zeker gezien de plek. Want tot nu toe is er nog niet zo heel veel bekend over de vroegste geschiedenis van deze bekendste winkelstraat van Leiden. In de late middeleeuwen is dit een ideale plek voor een bierbrouwerij. Het water dat nodig is voor het bier halen ze gewoon uit de Rijn. Mensen hadden nog geen goed drinkwater. Maar als ze bier dronken, dan wisten ze dat doordat dat gekookt was, dat dat water schoon was. Er is over dit gebied heel erg weinig bekend. We weten dat in de 14e eeuw, rond 1200, dat er al een nederzetting was. Die stond los van de stad Leiden. Het lag aan de andere kant van het water. En in de 14e eeuw is dat gebied bij de stad getrokken. En dan ontstaan er verschillende soorten van nijverheid die de archeologen nu dus ook terugvinden. Zoals bijvoorbeeld deze kelder van een kuipenmaker. Het aardige aan deze kelder is dat dus bij de trapingang nog een kaarsnisje zit. Dus mensen kwamen de kelder binnen met een kaarsje. Een stuk donker. Dan zetten ze hier het kaarsje neer of het olielampje en dan konden ze daar hun spulletjes wegzetten. Omdat er veel winkelend publiek langs de opgravingen komt, vertellen de archeologen vandaag wat ze hier aan het doen zijn. Wat ik ze wil meegeven is dat de stad veel ouder is dan je in eerste instantie zou denken als je bijvoorbeeld door de Haarlemmerstraat loopt. Dat achter de panden die er staan en in de grond nog resten vanuit misschien wel de 11e eeuw, 12e eeuw voorkomen. De archeologen mogen nog tot en met januari onderzoek doen en in het voorjaar zal de bouw van de nieuwe Zara beginnen.
Een heel bijzonder transport kwam via de A12 Den Haag binnenrijden. Een Dakota-vliegtuig werd vervoerd naar Madurodam. De DC-3 wordt na een grondige restauratie de allernieuwste attractie van het miniatuurpark. De Dakota rijdt rond 1:15 in twee stukken Den Haag binnen. Florida is die via de haven van Jacksonville maandlang de zee overgegaan. Onderweg nog de orkaan Florence tegengekomen, dus dat was nog even spannend. Het is ook een riskante operatie, want het kan misgaan. Dat zien we in 2010, wanneer deze Dakota als decorstuk voor de musical Soldaat van Oranje blijft haken aan een viaduct op de A44. Maar bij deze Dakota gaat de reis voorspoedig. Nou, ik weet dat hij uit 1945 komt en dat hij voor de US Navy lang heeft gevlogen. En dat hij ook wel heel erg lang al in een swamp in Florida heeft gelegen. Maar wat ik ook heb begrepen was dat de eigenaar een hele trotse bezitter was en hem altijd heel goed onderhouden heeft. Ja, in de hoop dat hij ooit nog zou gaan vliegen. Het is zeldzaam dat je er nog één kan vinden die compleet is. En dat is bij deze dus wel gelukkig het geval. Wat voor gevoel geeft het om hem hier zo te zien? Nou, heerlijk. Het blijft natuurlijk een mooi toestel. En het is natuurlijk het paradepaardje van de KLM altijd geweest. Dus het is, Nederland heeft, de luchtvaart in Nederland is daardoor groot geworden. Enorm opgetogen gevoel, ja. Ik had gisteravond het gevoel wat ik vroeger als kind had voor Sinterklaas. Een beetje kriebel. Er kwam een heel groot cadeau aan. Ja, nu ligt hij hier dan. Madurodam verklapt niet precies wat ze met het vliegtuig wil doen. Het is de behuizing van een ongelooflijk mooi Hollands trotsverhaal dat we hier willen gaan laten beleven. En om het nog wat mysterieuzer te maken. Nou, echt opzijgen doet hij niet meer, maar in die attractie straks gaat hij wel degelijk weer vliegen. Vanuit het Friese Workum waren ze vertrokken. 13 platbodems en dat allemaal voor de strontrace. Een non-stop zeilwedstrijd naar Warmond en weer terug. En dinsdagmorgen in alle vroegte kwamen de schepen aan in Warmond. In het vroege ochtendlicht is het wachten geblazen. Het is altijd weer spannend, zo'n strontrace. Het is altijd, je weet nooit waar de wind eigenlijk vandaan komt. Je denkt dan dat hij uit het noorden komt. Hij gaat toch weer meer naar het westen, draait niet meer terug. En dan weten we, hier over de leden, wordt het lastig voor die zware klasse, maar ook voor de lichte klasse. Dan komt het bericht dat het eerste schip bij de brug van Lisse is en vaart de theeboot het schip tegemoet. Hey mannen! Leven jullie nog? De strontrace is een van de zwaarste platbodemraces van Nederland en vindt zijn oorsprong in de vroegere handel van stront die uit Friesland naar de Bollenstreek komt en de bollen die teruggaan. Scutje, de verwisseling is bijna in Warmond. Als eerste. De stront eruit, want pas dan stopt de klok. Ja, zwaar. Vertel. Het waait. Ja, jullie zijn bijna omgegaan, hè? Nou, we lagen bij Lisse en we hadden de zeilen al aangetrokken om de bocht scherp te nemen. Toen klapte een hele harde windvlaag in en die hadden we wel zien aankomen. Maar iemand had de schoot verplaatst die hem in de hand vast had hij er een knoop in gelegd. En toen was het los. Ja, dat wilde even niet. Ja. Bijna om. Ja, ik denk dat nog 5 seconden langer hadden vastgehouden, hadden we gezwommen, ja. Beurtbrief. Ah, jongens, nog even bollen laden, dan was net eten. En terug naar Friesland. Naïm uit Leiden is pas 13 jaar oud, maar hij vecht al 10 jaar lang tegen de ziekte van Lyme. Hij heeft nu het kledingmerk Lymies opgezet om zo meer aandacht voor zijn ziekte te vragen. Mensen die de ziekte van Lyme hebben, noemen elkaar Lymies. Met een S normaal gesproken, maar ik heb er een Z van gemaakt omdat ik dat heel mooi vond staan. Naïm verkoopt zijn shirts, truien en petten in zijn webshop. Hij hoopt dat de ziekte van Lyme hiermee bekender wordt. En van de opbrengst wil hij zijn medicijnen betalen. Omdat ik geen donaties wou, ik wou niet zielig overkomen. En ik wou geld verdienen op een manier waarvoor de mensen iets in ruil terugkrijgen. Naïm is al 10 jaar lang ziek. Lang wisten dokters niet wat er mis met hem was. Maar sinds een jaar is duidelijk dat hij de ziekte van Lyme heeft. Toen ik 2 jaar oud was, ben ik gebeten door een teek. Die teek had meerdere bacteriën bij zich, waaronder de Borrelia-bacterie. Ja, en van die bacterie kan je heel erg ziek worden. Hoofdpijnen, gewrichtspijnen, last van mijn ogen, last van warme benen, restless legs, dat ik niet kan slapen in de avond. Moe, heel vermoeid, heel vaak heel moe. En de klachten van Naïm zijn niet alleen lichamelijk.
Het kan dus ook psychisch op je uitwerken. En dat is bij mij, heb ik daar best wel last van. Ik heb wel eens last van angsten en verwarring in mijn hoofd. Ik moet keuzes maken dagelijks ook in wat ik kan doen. Als ik bijvoorbeeld naar school ga, heb ik veel minder energie voor andere leuke dingen of andere dingen. En hoe is dat voor jou om dat allemaal al zo lang te hebben? Heel moeilijk. Maar nu ik weet wat ik heb, is het wel veel, veel fijner eigenlijk. Dat ik weet waar ik aan toe ben. Dat heeft dus wel lang geduurd, omdat er nog steeds weinig bekend is over de ziekte van Lyme. Kan je ooit helemaal beter worden? Dat kan wel, maar daar heb je heel veel discipline voor nodig en dat duurt best wel lang. En hoezo discipline? Je medicijnen elke dag in blijven nemen, heel veel. Behandelingen blijven doen, glutenvrij, suikervrij blijven eten. En dat is heel moeilijk eigenlijk. Paf! Mooi bal! Niet voor niks is Naïms levensmotto overcome and improve. Oftewel, eroverheen komen en verbeteren. Ik heb Lyme dus niet overkomen, maar ik wil mijn leven toch verbeteren en verder gaan met mijn leven en alles oppakken en goed doorgaan en gewoon iets moois van maken. De gemeente Gouda maakt bekend dat het de kosten voor het slopen van de Turfmarktkerk op de eigenaar gaat verhalen. Het is al sinds mei bekend dat de kerk snel gesloopt moet worden. Maar de eigenaar weigert dit, ondanks aandringen. En dus heeft de gemeente besloten de regie nu zelf in handen te nemen. Heel maf, gewoon. Heel maf. Dacht, dan moet ik verzekeringspapieren meenemen, dierbare foto's, mijn hele mooie beeldjesverzameling. Nou, dat gaat natuurlijk toch allemaal niet in de koffer. Dus je neemt je kleren mee. De bewoners van de Clarissenhof in Gouda mogen sinds gisteravond 8 uur officieel hun huis niet meer in. Ze logeren tijdelijk op een andere plek, bijvoorbeeld in hotels. Er geldt een noodverordening voor het gebied rond de Turfmarktkerk. De bewoners hebben na een dringende oproep van de gemeente al hun huis verlaten. Maar met de verordening wil de gemeente er zeker van zijn dat niemand de komende weken terugkeert. Het onderstreept de ernst van de situatie. Dat is nodig omdat die kerk instabiel is. Dus we weten niet precies wat er met die kerk gaat gebeuren. We kunnen de veiligheid niet garanderen. En als college hebben we besloten dat we het dus van belang vinden voor de veiligheid van de omwonenden. Dat ze hun pand verlaten en daarmee zorgen dat ze niet mogelijk met schade te maken krijgen. Nou, daar ga je liever niet aan denken. Nee, ik bedoel, dat kun je niet voorstellen dat zoiets gebeurt. Dat die kerk gaat vallen en dat het hele huis in puin ligt. En dan al je spullen. Het zou kunnen. Maar nee, liever niet. Ik verdrink dat meteen. De gemeente sommeert de eigenaar van de kerk al sinds mei van dit jaar het gebouw te slopen omdat het gevaar oplevert. Maar dat doet hij niet. En toen hebben we ook de sloop dus overgenomen en zijn we als gemeente nu aan zet om dat zo snel mogelijk te effectueren, waarbij we uitgaan van de datum 1 december. Dus dat is ontzettend snel voor een gebouw van die omvang. Ja, en het betekent in zo'n situatie vaak dat dan dus u sloopt het en dan de eigenaar draait dan op van de kosten, neem ik aan. Dat is de kern van bestuurswang, ja. Wat houdt me op de been? Weet je, de belangstelling van iedereen, dat is ook wel leuk. Dus je bent wel bezig. Dus je wordt afgeleid. We gaan af en toe weg. Leuke dingen doen. En positief. Gewoon positief blijven. Af en toe een extra glas wijn drinken. En dan, dan ziet de wereld er gewoon echt wel weer mooi uit. Toch? Er mogen geen scooters meer rijden door het centrum van Alphen aan de Rijn. En met deze maatregel wil de gemeente Alphen aan de Rijn het winkelgebied aantrekkelijker maken. Dit mag dus niet meer. En wie dat wel doet, krijgt vanaf nu een boete. We hebben camera's en die registreren dat allemaal feilloos. Dus de bekeuringskans is 100%. Ja, mevrouw, deze scooter die mag niet meer in het winkelgebied. Nee, ik hoorde het van je, ja. Wat vindt u van dit verbod? Ja, ik maak er geen probleem van. Kijk, een ander misschien wel, maar ik niet. Ze rijden broek uit je naad. Ik vind het een heel goed plan, ja. Waarom wordt dit verbod nu ingevoerd? Heeft te maken met twee dingen. Aan de ene kant veiligheid. Mensen willen niet omvergereden worden. Wat gebeurt natuurlijk toch regelmatig. Een bijna aanrijding of een echte aanrijding wil je gewoon niet. En twee, Alphen investeert heel veel in het aantrekkelijk maken van het centrum. En dan wil je ook dat de uitstraling die we daar hebben gemaakt met elkaar, dat die terugkomt in de winkelbeleving van het winkelend publiek. U hebt dat zelf al een keer meegemaakt, dat u van de sokken bent gereden. Vandaan kom je eens in een rotsgang, kom je aanrijden, ze krijgen kapot. Het scooterverbod geldt voor onder andere de Julianastraat en de Raadhuisstraat.
Fietsers mogen, behalve op de Van Manderloostraat, nog wel in de winkelstraat fietsen. Maar daarbij moeten ze zich aanpassen aan de voetgangers. We vragen aan de fietsers, gedraag je als gast, dus je mag er fietsen. Maar als het druk is, stap van de fiets af en wandel. Want wandelen, het is een wandelgebied en wandelen gaat voor. Wanneer zou u bijvoorbeeld van de fiets afstappen en wanneer gaat u nog door de menigte heen fietsen? Waar ligt die grens? Je moet niet de Tour de France willen evenaren of zo, dat is niet de bedoeling. Maar zoals nu, of op zaterdag, kun je rustig fietsen. De politie en hangjongeren zijn over het algemeen niet mekaars beste vrienden. Dat geldt ook in de Haagse wijk Zegbroek. Maar deze week stonden ze tegenover elkaar op het voetbalveld. Dit voetbaltoernooi op Sportpark De Verademing geeft lucht aan de band tussen politie en jongeren van Zegbroek. Het idee komt van het politieteam van de Haagse wijk. Want de jongeren vormen soms een uitdaging voor de agenten. Ja, baldadig, zoals jeugd eigenlijk normaliter is. Niet altijd willen luisteren naar de politie. Zich bezighouden misschien met hele andere dingen waar ze zich eigenlijk mee zouden moeten houden. En die jongens proberen we eigenlijk uit de anonimiteit te trekken. Keepertje! Ja, keeper! Ik zie het zeker als verbroedering. En het is goed om de zeg maar, vriendschapsband te houden met de politie. Want zij zijn er voor ons en wij zijn er ook sowieso voor hun. Dus. De politie is waakzaam en dienstbaar, maar zijn ze ook topfit? Ja, ze zijn niet zo heel voetballend, zijn ze niet zo heel goed, maar ze zorgen wel voor sfeer. Maar kunnen ze een beetje spelen? Ja, ik heb een paar wedstrijden. Ik heb een paar wedstrijden gezien van de politie en ze spelen wel redelijk goed. Het is heel eerlijk, mevrouw, we zijn geen partij. Tegenover ons qua voetbal. Maar hoe is de sfeer? De sfeer vind ik wel mooi, leuk. Sportief. Heel erg sportief. Scouts van ADO en Feyenoord zoeken ondertussen naar nieuwe talentjes. Ik heb ADO daar net achter gezien. En die gaat straks naar onze wedstrijd kijken. En maar van Feyenoord weet ik niet. En wat voor invloed heeft dat op jullie spel dan? Veel. Ja, gaan jullie anders spelen daardoor? Ja. We gaan beter spelen. De politie zoekt ook naar talent voor hun team. Op dit moment hebben we twee jongens gevonden die mogelijk in aanmerking kunnen komen om ooit politieagent te worden. Dus ja, dat is leuk. Maar of de jongens daar zin in hebben? Nee. Niet zoveel. Liever. Jullie willen niet bij de politie? Nee. Waarom niet? Liever profvoetballer. Ja, liever profvoetballer. In het Huygenspark in Den Haag zijn de afgelopen week vele tientallen dode spreeuwen aangetroffen. Mogelijk zijn de vogels vergiftigd. De gemeente heeft daarom een hondenuitlaatverbod ingesteld in het park. Een vogelkerkhof, dat is waar het Huygenspark deze dagen aan doet denken. En dan specifiek een kerkhof voor spreeuwen. Zij komen sinds vrijdag bij bosjes dood uit de lucht vallen. Vrijdag ruimt de dierenambulance er 30 op, gisteren ook. En vandaag zijn het er maar liefst 90. Maar de doodsoorzaak is onbekend. Dat is gewoon heel lastig. We hebben vorig jaar ook zo'n situatie gehad. Dat was bij de Haagse Hogeschool. En daar hadden we dode kauwtjes. En ja, daar vonden we ook elke ochtend dode kauwtjes. En dat waren er ook wel 200, ja. De doodsoorzaak van deze kauwen is nooit achterhaald. Bewoners rond het Huygenspark zijn verrast door de dode spreeuwen. Ik vond het wel opmerkelijk, want het is, nou ja, elk jaar zijn hier spreeuwen, maar het voor het eerst dat ik al die dooien zag, ja. De dode vogels gaan voor onderzoek naar de Voedsel- en Warenautoriteit. De gemeente Den Haag heeft een tijdelijk hondenuitlaatverbod afgekondigd, omdat niet uitgesloten kan worden dat de vogels vergiftigd zijn. Per ongeluk, door het eten van besmet voedsel of moedwillig, omdat omwonenden overlast hebben van het gekwetter van de dieren en de vogelpoep. Maar hier kunnen sommige bewoners zich niets bij voorstellen. Zij genieten juist van de spreeuwen. Natuurlijk is het vervelend als je auto onder de vogelpoep zit, maar ik vond het een echt prachtig hoe ze in zwermen, duizenden vogels in wolken ja, vliegen. Het is, je zou het moeten zien, het is echt heel gaaf. Het is maar één keer per jaar dat ze langskomen en ik vind dat onzin, maar ja, ik ben van de beestjes. De Partij voor de Dieren houdt nadrukkelijk rekening met vergiftiging. Expres of doordat de vogels bijvoorbeeld pesticiden hebben gedronken. De eerste spreeuwen die zijn onderzocht, bleek dat ze gewoon goed doorvoed waren en gezond uitzagen. Dus dan zijn er best wel veel oorzaken die uitgesloten zijn. En dan blijft eigenlijk vergiftiging als een van de weinige opties over. Ja, of een hele plotselinge ziekte zou ook kunnen. Maar ja, het is gissen. Daarom is het goed dat ze worden onderzocht. We gaan griezelen, want het is weer Halloween. En in de Haagse wijk Ypenburg
daar kun je pas echt griezelen, want daar is een levend spookhuis. Alleen voor mensen met stalen zenuwen dus. Ja, dat is even schrikken. De bewoners rond het ganzenplantsoen in Ypenburg doen al 7 jaar niks liever. Tijdens Halloween mensen de stuipen op het lijf jagen. Het is hier begonnen eigenlijk met een heel klein tentje. En ja, er werd zoveel animo aangegeven dat we dachten van nou, we gaan het te groter aanpakken. Nou, dat heeft geresulteerd nu in bijna 400 vierkante meter. En ja, ieder jaar toch wel een hele hoop bezoekers. Zo'n 2000 bezoekers uit de hele regio en zelfs daarbuiten. En dan heb je wel wat griezels nodig. Ja! Ook mensen laten schrikken. Ja. Maar ben jij dan zelf niet bang? Nee. Hoezo niet? Nou, ik weet hoe de mensen eruit zien en wie het zijn, zeg maar. En wie ze worden. Dan maar even kijken of ze mij ook aan het schrikken krijgen. Oké, okay, creepy, creepy little girl. Oh, dat is... Oh, 24 uur lang op en neer springen voor het goede doel. 4 studenten van de opleiding Commerciële Economie in Leiden bedachten deze ludieke actie in het kader van hun studie. Waarschijnlijk speelde wel een beetje mee dat de moeder van een van die studenten de eigenaar is van het trampolinepark. Ik ben nu lekker aan het springen voor het goede doel, het Prinses Beatrix Spierfonds. Het idee is dat ik hier met mijn team, we staan hier, dan gaan we 24 uur lang één trampoline in beweging houden. Ik heb mijn kuiten branden na een aantal uurtjes nog best wel heftig. Nog de hele nacht te gaan. De studenten springen dus 24 uur. Hun doel is geld ophalen voor het Prinses Beatrix Spierfonds. En dat lukt heel aardig. Inmiddels staat de teller op 2000 euro. Ja, daar mag er zeker nog wat bij, ja. Ons target is uiteindelijk 4.000, 5.000 euro. Dat is gewoon een heel mooi doel waar we het voor doen. En ja, je moet natuurlijk ook heel veel je spieren voor gebruiken. Dus we dachten, dat is perfect. De stiefvader van een goede vriendin van Casper Berkhout heeft ALS. En dan komt zo'n spierziekte ineens heel dichtbij. Het is een veel voorkomende ziekte, maar er zijn geen medicijnen voor. Dus daar moet veel onderzoek naar gedaan worden. En dan is iedere donatie welkom. Casper Berkhout en de andere studenten houden de trampoline constant in beweging. Iedereen springt een uurtje, zo wisselen we elkaar af. Trampoline springen is pittig. Ik heb een keer gelezen dat 8 keer zoveel calorieën verbranden dan een uurtje hardlopen. De vriendinnen van de studenten zijn trots. Ja, ik vind dat ze het supergoed doen, supergoed georganiseerd en ze zijn er druk mee bezig. Ik vind het heel goed, ik vind het ook heel knap dat ze het 24 uur gaan volhouden. Ik doe het zelf niet na. Jesse van Vliet is expert van het team. Hij heeft wel een paar tips om goed trampoline te springen. Begin rustig, ga niet meteen over je grenzen heen en... Leer eerst goed hoe een trampoline, hoe het springt. Leer eerst goed hoog springen, rechte rug en ga dan pas je saltos maken. En bouw dat rustig op. Doe een donatie op onze actiepagina. Springen voor spieren. Yes! Ja, met het dalen van de temperaturen deze week kunnen we toch wel zeggen, het is nu echt definitief gedaan met die heerlijke nazomer. Veel grijze luchten op de weerfoto's, maar gelukkig ook nog wat kleurige herfstafreden.
En de mooiste weerfoto van de afgelopen week is gemaakt door Carla Maté. Het was afgelopen zaterdag in Leiden. Het was zo rond de zonsopkomst. Een mooie foto in zijn wintermedefoto afgedrukt op canvas. Wilt u ook een keertje winnen? Blijf uw weerfoto's opsturen naar weer@omroepwest.nl. En vermeld bij de foto graag de plaats en de dag wanneer de foto is gemaakt. Alvast bedankt. En dat was het weer voor deze week. Volgende week zaterdag is er weer een nieuwe aflevering van het TV West Weekoverzicht. Het actuele nieuws, u weet dat u kunt het blijven volgen via onze website omroepwest.nl, Facebook, Twitter, de app en natuurlijk bij de collega's van 89.3 Radio West. Ik wens u een mooi weekend nog.